Zo paradieselijk ziet het eruit op de animatie. Zo'n soorten van koeëntuin moet hier bij jou het komen, vlak bij de vleenbasis. De vergunnings binnen haast roen en dan kan de koeëntuin stal krijgen. Een uniek project. Op deze grote schaal zal het de eerste van de wereld worden, ja. Er staat een kleine proefstal in de Achterhoek, daar beginnen ze in deze dagen mee. Ik hoop dat we binnen nu en een jaar toch een groot begin hebben gemaakt. Dus ja, dan kunnen de koeien vrij lopen en liggen waar ze willen. Anke Eden Stamminga had een maatskip met haar huid en mem. Ze wil wel boer worden, maar dan moeten de kei meer vrijheid krijgen. De stal van de 400 dames wordt haast volle grutter. Het is dus geen veredele megastal. Nee, dat is... kijk, in dit geval hebben de koeien 5 vierkante meter. Per dier worden ze gedwongen te gaan liggen tussen ijzer en op koud beton. Op dat moment hebben ze gewoon 15 tot 20 vierkante meter. Kunnen ze vrij staan en gaan waar ze liggen. Het moet een serre stal worden met klimop en beplanting op het dak. Zodat we in de zomer een natuurlijke schaduwdak kunnen creëren. Nou, in de herfst zullen die hun blad verliezen, zodat we in de winter wel al het licht naar buiten kunnen halen. Ja, uiteindelijk levert het natuurlijk ook een mooi plaatje op. En dat moeten we in deze tijd met de vraag van de burger niet vergeten natuurlijk. Maar ik denk ook dat het voor de dieren, voor het welzijn is het veel beter. Maar ook voor ons die erin moeten werken zal het meer plezier met zich meegeven. En voor de kei is het alle hier nog een verrassing.